en buiten het Koninkrijk der Nederlanden. Om, hoe donker en moeilijk de tijden ook zijn, te blijven vertrouwen. Net vergeten. Met name het deel in het beeld in de Tweede Wereldoorlog. 24 weken lang Else Tongesdieting van Saus bij Radio 1 horen. Presentatie Geert van Thun. Goedenavond alweer en welkom bij aflevering 13 van Net vergeten. Verleden week hebben wij het gewoon over het onderdoeken. Een onderwerp dat nogal wat variaties kent. Zo hebben we in verleden week het verhaal jaren van de heer Lenk uit zijn tannen, die het als desertière Duitser onderdoekt wie in Friesland. Verleden week ook het verhaal van mevrouw Fokma Brouwer, die het als dochter van een gemeentesecretaris van het beeld ook net meer veilig wie voor de bezetter. De uitsturing van Joen gaat over hetzelfde onderwerp. Aflevering 13 van Net vergeten, op een nij dus over onderdoeken. Onderdoeken is het proberen je te ontwinnen aan arrestatie, deportage of dwangarbeid. Door middel van je te fysiek te verskoelien. Al na de oorlog langer dworen, voldienen het tienduizenden Nederlanders aan deze definitie. Wie het eerst de Joodse Nederlanders die een goed heenkom ziekje moesten. Na 1942 groeide het tal onderdoeken sterk en moesten ex-studenten, soldaten, die jongen die het verplicht ontwerk moesten en allieerde vleernes hadden ontwinnen aan de Duitse verwardening. In ons land kwamen onderdoekers een protte praktische problemen zien. Omdat men hem in ons vlakke land net weer romloeken kon in onherbergzame streken. Hier komen hem alleen nog maar verbergen in de plooien van de maatschappij. Lieke nog 300.000 mensen hebben dat dien. In eerste wie helpen onderdoekers alleen een lokaal organiseren. Daar kwam in 1942 een aan, doet op initiatief van Helena Kuipers-Rietberg en dominee Frits Slomp de landelijke hulp voor onderduikers oprichten waard. De verzending van onderdoekadressen, bonnen en persoonsbewijzen kon nou landelijk organiseren worden. Financieel mogelijk maken door het Nationaal Steunfonds. In deze uitsturing praten we met Kees van Noord en Age Wagenaar bij de Vassentannen. Zij hebben onderdoek West op een pleertje in Oordebeeldziel. Net vergeten gie mij van Noord en Wagenaar waarom naar het plak wat zij onderdoek West hebben. Joen Ekke verhaal van Gerrit Dirks de Jong van Sentannen. Hij wie onderdoekt in Ljout en kwam op een joen in aanraking met de mensen die de beroemde oorval op de feestenis van Ljout uitvierd hebben. En in de studio hebben we één gast. Rijn Papegaai, binnen op 11 oktober 1920 in Vlissingen, in de provincie Zeeland. Bij het uitbreken van de oorlog wende hij met zijn orden in Middelburg. In mei 1940 werd deze stad bombardeerd door de Duitsers. Ook het huis van de familie Papegaai verloor in een puinhoop. In 1943 moest de door 22-jarige Rijn Papegaai opkomen voor de arbeidsinzet. Hij weigerde en dat hier als consequentie dat hij onderdoeken moest. Via kunde kwam Papegaai terecht in mijn naam. Een plak werd hij op meer dan een adres onderdoek best had en werd hij op dit stuit nog hield wennerd. Goedenavond meneer Papegaai. Goedenavond. Ik wou eerst even praten over het begin van de oorlog. U woonde in Middelburg, waar uw ouders een bakkerij hadden. De stad werd gebombardeerd. U vluchtte naar kennissen in Serooskerke. En toen u terugkwam in Middelburg was er niks meer over van die bakkerij. Kunt u beschrijven wat er in u omging toen u die puinhopen zag van wat eens jullie woning was geweest? Nou, dat is haast niet te beschrijven, want je komt dan in een stad terug die helemaal plat ligt. Hè? Ik weet nog heel goed, we kwamen toen in de straat waar we dus gewoond hadden. En het was een en al puin en rommel en troep. Hè? En met mijn vader was ik er en ik heb mijn vader nog nooit zien huilen, maar toen wel. Hè? Want het is natuurlijk voor iemand die een zaak opgebouwd heeft, hè, en het op die manier helemaal naar zijn oude grootje heeft zien helpen, is het een verschrikking. Ja. Huh? Jullie kregen een andere woning, hè? We hebben dus, we zijn eerst dus gevlucht, tenminste, we zijn naar mijn grootmoeder in Soesdijk geweest, een maand of wat. En toen kreeg mijn vader een noodwinkel in Middelburg. En toen kregen we een bovenwoning toegewezen, vlak erbij. En daar hebben we dus tijdens de oorlog gewoond. In de noodwinkel zijn we dus ingebleven tot de nieuwe winkel weer opgebouwd was. Ja, u hebt nog of uw moeder meer, een ervaring met een Duitser die terugkwam van verlof. Ja, en die had hetzelfde meegemaakt wat jullie hadden meegemaakt. Ja, dat was een oudere man. En in die tijd toen had Hitler de invasie van
van Engeland op het oog. En die oude militairen die moesten die scheepjes die in het kanaal lagen bewaken. Maar hij was daar ook bij. Maar hij kwam elke dag eventjes in de lunchroom een kopje koffie drinken. Tot hij op een gegeven moment verlof kreeg. Hij woonde in Keulen. Er naartoe ging. Een week later kwam hij terug. Hij heeft bij me moeten zitten huilen als een kind. Want alles was weg. Vrouw, kinderen, het hele huis. Alles was verdwenen. Ja. Huh? En u had zoiets van eigen schuld, dikke bult? Nou, nee, toen nog niet. In je hart wel natuurlijk. Hè, maar dat kan je natuurlijk tegen zo'n man niet zeggen. Want het was een betrekkelijk oudere man. En die moest ook niks van het spul hebben daar hoor. Want het was helemaal geen nazi. Nee. Nou. Goed, dat waren de eerste ervaringen met de Tweede Wereldoorlog Ja. voor u. Dat Ja. zal verder gaan, met name wanneer je praat over het onderduikend onderwerp waar we vanavond over spreken. Ja, u moest op een bepaald moment wegwezen, want u moest opkomen voor de arbeidsinzet. Hè? Ja, ik was dus een van degenen die dus na de meidagen die arbeidsinzet moest doen. En ik had toen altijd al gezegd, ze hebben alles kapot gegooid van me. Ik zeg, ze zullen me mijn haar in Duitsland moeten slepen, want anders doe ik het niet. Nou, en toen werkte ik in Utrecht en toen moest ik daar gekeurd worden. Maar Zeeland was pergebied en daar kon ik niet in. En ik had toen gevraagd aan die Duitser die me toen gekeurd had. Ik zeg, ik wil eerst naar Middelburg. Nou, dat kon eerst niet, maar later gaf hij dan toch toe. Toen ben ik dus een week in Middelburg geweest. Hè? Toen heb ik ook gezegd, ik ga onderduiken. Ik zeg, en via mijn onderwijzer, waar ik dus in Middelburg op school was geweest. En die dus ook vanwege dat iedereen uit Zeeland die geen werk had verdreven was. Hier in Menaldum bij zijn broer terecht was gekomen. Ben ik hier in Menaldum terechtgekomen. Ja. Huh? Van Middelburg naar Menaldum, het is bijna, je kunt het bijna niet verder uitzoeken. Hè? Nee, zeg dat wel. En ik had er ook nog nooit van gehoord hoor. Nee. Want Menaldum, dat leerde je vroeger op school eigenlijk niet. Wel de grote plaatsen, maar Ja. die kleintjes niet. Nee. Ja, we praten er toch weer vrij makkelijk over. Van, nou goed, ik moet opkomen, ik wil niet naar Duitsland, dus ga ik onderduiken. Ja. Dat is al één. En dan ga je naar Menaldum, daar ben je een jonge man die plotseling op een vlucht moet, niet meer kan doen en laten wat hij wil. Nee. Sterker nog, en alles beperkt is. En je komt in Menaldum terecht. Ja. Helemaal een gigantisch eind weg van alles wat je op dat moment lief hebt, denk ik. Ja. Ja. Hoe hebt u dat ervaren? Nou, in het begin, ja, eigenlijk een beetje als een avontuur, kan ik wel zeggen, in het begin. Want ja, ik had nog wel geregeld contact met thuis via meneer Brouwer. Daar schreef ik dus de brieven en die stuurde ze door. Daar had ik dus via contact mee. Maar ja, ik hield erg van tuinieren en ik ben daar dus bij Dirk Sjoukes de Vries op een Midiek gekomen de eerste keer. Dat was het eerste onderduikadres en daar heb ik dus meegeholpen op het land. Ja. En in de tuin werken en dat vond ik wel leuk. Waarom kon u niet bij die meneer Brouwer terecht? Want dat was toch uw contactpersoon? Die had ook al een zoon die ondergedoken was. Zie je? Ja. Uw broer kwam ook, hè? Mijn broer is ook geweest. Maar ja, die was wat bang uitgevallen. En die had dus eigenlijk al zijn spullen al ingeleverd. Zijn bonkaarten en zijn kaart. Die had hij ingeleverd. Dus ze konden hier niks meer voor hem doen eigenlijk toen, in die tijd. Wat heeft hij toen gedaan? Die is naar Duitsland gegaan. Die is verdwenen. En die heeft in Berlijn gezeten. Die is door de Russen bevrijd in de tijd. Ja, heeft het overleefd dus? Ja. Goed, u komt dus in Menaldum. U kunt niet terecht bij meester Brouwer. En dan komt u inderdaad bij de familie Dirk Sjoukes de Vries, hier aan de Meerdiek. U kent die mensen helemaal niet. Helemaal U niet, komt nee. daar zo binnen. Nee. Hoe was dat? Ja, en ik kon ook geen Fries natuurlijk. Hè? Dat was natuurlijk ook. Maar ja, ik vond talen altijd leuk. Dus ik denk, ja, ik moet gelijk maar meedoen. Hè? Dus ik probeerde zoveel mogelijk wat. En het leert het gauwste hoor, als je bij de mensen bent. Maar ja, het is natuurlijk wel allemaal even vreemd. Hè? Maar ja, ik heb me er toch wel aardig doorheen geslagen, vond ik in het begin. Ja. Want ja, die mensen, ja, ze praten natuurlijk tegen mij ook wel wat Hollands. Maar ja, dan probeerde ik ook weer Fries te praten. En zo geleidelijk is dat dan gekomen dat ik dus ook wel Fries kan nou. U raakte ook bekend met andere onderduikers. En er waren meer onderduikers. Ja, Arjen Wassenaar van Dirk die ook op een Midiek woonde. En Dick, die kwam, dat weet ik niet meer waar hij vandaan kwam. En Jan Schiffert en wie hadden we nog?
Nou, ik kan ze gewoon niet meer Nou, op goed, namen maar komen. een aantal mensen Een die aantal waren er dat. min of meer in hetzelfde schuitje zaten als waar... van hier ook uit het dorp. Ja. En ja, daar kregen we dus wel contact met elkaar. En dan gingen we wel, en in die tijd gingen we nog wel eens wandelen. Ja. We kwamen gerustig nog wel even buiten. Hoe werd u nou beschouwd hier? Want u was toch een soort, een indringer wil ik niet zeggen natuurlijk. Mensen die zetten hun huis voor u open. Maar hebt u wel eens het gevoel gehad van ja, ik ben hier wel, maar eigenlijk niet welkom? Nee, nooit. Nee, heb ik nooit gehad. Overal waar je kwam waren de mensen even hartelijk en even vriendelijk. Hè? Want zoals ik net al zei, waar Arjen Wassenaar vandaan kwam, dat was dus de garage op een Miediek. Nou, Maantje, dat was zijn moeder dan, die was voor de onderduikers zo. Dat was hartstikke groot, want we hebben er soms wel met een man of 4, 5 gezeten. En dan gezellig zitten praten of spelletjes doen en dergelijke. Nee, die stond altijd klaar voor je. Nee, ik heb nooit het gevoel gehad dat ik hier niet welkom was. Nee. Wat mij echt opviel is dat u eigenlijk direct al meeging naar de jonge mannenvereniging. Ja. En dan vraag ik me af, kon dat zomaar? Want Ja, toen nog u wel. was onderduiker. Ja, toen nog wel, want mijn persoonsbewijs was ook veranderd hoor. Dat was dus, ik was dus ouder dan erop stond. Maar ik werkte toen ook zogenaamd dan in de landbouw. En daar was je eigenlijk zo'n beetje vrijgesteld. En dat heb ik dus kunnen doen tot de Dolle Dinsdag. Zie? Toen moesten we uit gaan kijken. Ja. Toen kwam ik dus eigenlijk alleen maar 's avonds buiten meer. Dolle Dinsdag en de aanval van de Galliëren, de slag bij Arnhem. De slag bij Arnhem, die hè? uiteindelijk toch nog Ja. werd verloren, waarna dus de hongerwinters vallen. Ja, en toen dus die NSB'ers allemaal uit het zuiden gevlucht zijn. Hè? Toen moest je dus echt gaan uitkijken. Ja. Begrijp ik het dus goed dat u vooral in die eerste periode nog redelijk vrij kon bewegen? Ja. Maar toch zal er hier of daar wel eens een controle geweest Jawel, zijn. we zijn wel eens wezen wandelen dat we hier op een Miedijk ineens naar dan kwam er een auto aan en dan vertrouwden we het niet. En dan schoten we met een gang de schuur in. Hè? Die auto reed meestal wel door, dus we hadden er verder geen last van. Maar we hebben ook wel eens verstopt moeten zitten. Ja. U ging op een bepaald moment naar Slappeterp. Ja. Waarom moest u bij de Friesweg en moest u toen naar Corré in Slappeterp? Ja, nou, dat was dus Renzi Baarda, dat was dus de man hier die onder andere dergelijke dingen organiseerde. En ik heb een idee dat hij beter vond dat je niet te lang op dezelfde plek bleef. Renzi Baarda die structureerde dat allemaal? Ja, die zorgde er voor de onderduikers waar ze dus de plek konden komen. Ja. Ja. Dus u naar Coré? Ja. Dat was ook dus een boerderij en daar heb ik dus ook op land gewerkt. Maar daar ben ik niet zo bij lang geweest. Nee, Want toen ben ik bij Wassenaar op de Zandweg gekomen. Ja. Dan ga je van plek naar plek, hè? Ja. Hoe is dat? Ja, het moet wel even wennen natuurlijk dan weer telkens, hè? Dat wel. Maar ik vond het, ik zeg nogmaals, ik heb er nooit veel moeite mee gehad om bij andere mensen te komen. Want dat zeg ik nogmaals, ze waren altijd even vriendelijk. En vooral bij Wassenaar, daar hadden ze dus twee meisjes en een jongen die van mijn leeftijd in die buurt waren. Want dat Akkie Wassenaar, daar is dat boekje van. Dagboek, die heb ik dus meegemaakt daar zo. Ja. En daar hebben we wel heel gezellig en een leuke tijd ook gehad. Ondanks dat je dan natuurlijk wel uit moest kijken. Want we zijn dus daar ook wel eens eventjes dat we even weg moesten kruipen. Had u daar een speciale schuilplaats? Ja, een beetje ergens achter een paar strobalen en zo op een zolder. Maar het leukste vond ik, ik ging dus ook mee naar het land en we hebben ook eens een keer, dat was tegen dat er aardappels gerooid moesten worden. Toen ben ik dus, dat ging met paard en wagen en die wagen die moet even op land staan en ik zou dat paard even thuis brengen. Nou, ik op dat paard, maar halverwege begon dat ding zo hard te lopen, dat ik duvelde eraf. En dat meestal nog eerder thuis dan ik natuurlijk. Ja. Dat we er grote gein over gehad natuurlijk. Ja, hebt u wel eens echt angstige momenten beleefd? Ja, maar dat is later eigenlijk. Dat is dus veel later in de tijd gekomen. Dus dat was dus eigenlijk in januari 45 geloof ik. Ja.
toen dus die razzia hier gehouden is door de Groenen, toen hebben ze dus dominee de Hoest hebben ze meegenomen, want het was een beetje verraaierswerk vermoed ik. En hebben ze een heel stel hebben ze meegenomen. Want dominee de Hoest die had toen een spoorwegman zitten. En toen zijn we met z'n 5 jongens, hebben wij, ik was toen in de tijd bij Sies op het kerkhof. En hebben wij in de kerk onder de grond gezeten met 5 jongens. In de kerk, In onder de de kerk grond. onder de grond. Ja. Ik kan het plekje nog wel aanwijzen. Het is in het Orgelzijnd. En daar hebben we toen gezeten. Daar hadden jullie een... Tot 's morgens om 8 uur kwamen die gasten er al. En wij, de mieter weg natuurlijk. Toen, 's middags om 1 uur of 2 zijn ze weer verdwenen. Toen zijn we dus nog wel daar telkens gebleven. Tot 's avonds tot het donker was. En toen konden we dus weer weg. Toen zijn er mensen uit Benalem opgepakt. Ja. Hebben ze in de kerk gezocht? Nee, ze zijn er niet geweest. Nee. Nee, want ze hadden speurhonden ook bij ze. Maar ze zijn niet in de kerk geweest. Gelukkig niet. Dat is toch heel wat, hè? Dan lig je in de kerk, Ja, onder de grond. onder de grond, ja. Dat hadden jullie uit voorzorg allemaal al klaargemaakt? Nou, dat gebouwd? had de koster, die had dat al klaar, hè. Ja. Die wist dat, dus die zei, wegwezen jullie. Hup. U bent ook eens een keer een Duitse soldaat tegen het lijf gelopen, hè? Dacht ik. Nee, Nee? dat niet. Nee. Ik dacht dat u toen op een vlucht ging, maar het verhaal... Nee. goed. Dat Ik- hebben we nooit gehad. Nee, nou dan haal ik 2 dingen door elkaar. U kwam terecht bij de familie Berkenpas. We Ja. gaan even een stukje terug. Ja. Dat klikte niet Nee. tussen u en Berkenpas. Nee. In het begin wel, maar op laatst niet. Hij was een beetje achterdochtig. Hij wou van alles graag weten. En ik heb in die tijd, kreeg ik dus verkering hier zo. Net mijn huidige vrouw. Ja. Dat vond hij maar eigenlijk, nee, daar zat hij dus van allerlei steken onder water te geven. En het klikte ook niet, want we pasten niet bij elkaar. Nee. En toen heeft Rensje er ook heel resoluut een eind aan gemaakt op een gegeven moment. Want een paar keer is het mis geweest en toen hebben we het weer bijgelegd. Tot op het laatst zei Rensje, nou is het afgelopen, dan ga je hier weg. Ja. Dat kan ook, denk ik niet, hè, zo'n situatie. Nee, want dan gaat het fout, hè. Na die tijd kwam u dus bij de kosten terecht, Siets Terpstra. Ja. U hebt hier ook nog gewerkt als boekhouder? Ja, bij Oepke Plat, invallen hoor, dat komt. Ik wou ook wel eens wat doen. En toen zei Mandje van Dirk Wassenaar, hij zegt, ja, die boekhouder van Oepke, die is ziek. Misschien is wat voor jou om hem even te helpen. Nou, toen ben ik dus naar Oepke gelopen. Ik zeg, zus en zo, ik zeg, kan ik soms helpen? Nou, dat was goed. Dus toen heb ik daar een week of 3 tot die man weer beter was, heb ik daar dus een beetje zitten helpen. Ja, Nou. maar dat vraag ik me eens af. Hè? Je bent ondergedoken, u doet dan nog allemaal dingen, maar wat moet je, hè? Je kunt eigenlijk, je kunt niet echt aan het werk, je kunt misschien wel wat doen, maar... Nee. Nou, we zaten ook vaak natuurlijk naar de radio te luisteren. Hè. Die zat daar ergens onder het stro verborgen. Engelse zender. De Engelse zender, Ja. dus dat deden we ook vaak natuurlijk. En ik had een dagboek, daar is dit boek dus uit ontstaan. En dat schreef ik dus ook geregeld op. En dat was ook een doorn in het oog van Klaas Berkenpas, dat ik alles opschreef. Dat mocht eigenlijk niet van hem. Nee, waarom niet? Nou, dat vond hij gevaarlijk. Ik zeg, laat dat nou maar aan mij over. Ik zeg, dat komt heus wel goed. Ja. Kun je zeggen dat naarmate de tijd vorderde de zaak toch, ook met name voor de onderduikers, toch heel gevaarlijk werd? Ja, dat zeg ik nogmaals. Na die razzia, toen bij de dominee en zo, toen hebben we dus echt moeten oppassen. En vooral want de politie die er woonde, die woonde vlak bij het kerkhof. En die is toen ook ondergedoken. En toen kwam er een NSB-politie. Nou ja, en ze keken zo op het kerkhof. Dus toen zei Sies, ja joh, nou vind ik het toch wel een beetje link worden. Wat hebt u toen gedaan? Wat is er En toen ben ik bij mevrouw terechtgekomen. Dat is zeg maar van maart tot het eind van de oorlog. Ja, maar toen was het echt Toen moest ik echt binnen blijven hoor. Alleen 's avonds kwam je dan nog wel eens even buiten in de tuin en zo. Maar niet meer in het dorp. Dan ben ik niet meer in het dorp geweest.
Dit is aflevering 13 van Net Vierte. We praten voor de tweede keer over onderdoeken. Age Wagenaar van 16 mei 1924 en Kees van Noord van 1 augustus 1924 hebben van augustus 1944 tot april 1944 onderzoek geweest op de plaats van doortijds Hendrik Ipes Sipma in Oudebelt-Ziel. Beide mannen zitten in de zogenaamde gevaarlijke leeftijd. Om ze net naar Duitsland wonen te werken, binnen ze onderdukt. Hoe daar is dienen ze gewoon hadden werk op een plaats van Sipma, werd allerhande veeslachten waard. Nachts kroepen de beide mannen in zelfschap van een tweede onderzoeker, Jouke Zielstra, in Harrenhol, op een zolder van een borkerij. Net vierte gie mij Age Wagenaar en Kees van Noord waarom naar het plak werd ze aan 8 maanden onderzoek west hebben. Maar eerst treffen wij elkaar in een huis van Age Wagenaar in zijn tonnen. Waarom moesten zij onderzoeken? Wagenaar. Nou, dat zat een hoofdzaak dus in het feit dat je dus oproepen worden voor Duitsland, voor de arbeidsinzet. En dat je dus, als je 18 jaar waren, daar een oproep voor kregen. En als je daar geen gehoor aan gaven, dan waren je eigenlijk iemand die gezocht worden. Je kreeg een oproep, maar die heb je verscheurd, hè? Die heb ik verscheurd, ja. Ja, zeker. Dat ding kwam binnen en dan kon je 2 dingen doen. Je kon daar gehoor aan geven. En je kon zeggen, nou, ik scheur dat ding fijn en ik word weg. En dat wegworden, dat viel in deze streek daags wel wat met. Maar nachts dan kwamen die razzia's. Dus dan moest je zien naar je onderdak kregen dat ze je niet vinden konden. Het waren ook een bepaalde vorm van verzet, kun je wel zeggen. Kees van Noord, waarom moesten jou onderdukken? Nou, ik kreeg zo staren ook de leeftijd van 18 jaar. Ik ben een jaar jonger, maar ik was een hoop, ging met haar om als kameraad ook. En hij zei, nou, hier is ook al wat werk, jongen. En als je daar zo omslaat, dan heb ik hier wel wat werk voor je. En dan best hiernaast ook wel welkom. Dat ik kwam zowat automatisch met haar in contact. En zodoende ben ik daar ook een onderduk en een slaapplek van. Omdat het thuis ook niet meer vertrouwd werd. Ik kwam wel lust thuis, maar toch, dat was toch maar een enkele keer. Ik was daar ook altijd in. Daar was wel werk. Ik moet zeggen, ik bij een site was aan het werken enzovoort. Nog en dat kon ik wel wat samenvoegen. Dan kon ik daar wel eens even heen. En dat bij de oorlogstijd ook nog. Dat is ook zo groeid. Dat ik was er ook al wat kind in huis daar. En ik deed de putjes die daar ook voorkwamen. En zoals ik zei, daar dan waren we niet zo gevaarlijk, meen we zelf. Alleen de achtergrond, ja, wij moesten al een plakje even zelf om eventueel nachts te schuilen. Want nachts, daar waren ze vaak aan het razzia's voeren. Om te zeggen, oude naai, die heeft verschillende mensen wel opgehaald. En we hadden tenslotte de leeftijd ook van 18 jaar kregen doen. No? En eigenlijk waren het 19. En als wij praten over de boerderij, dan praten we over de boerderij van Hendrik Ipes Sipma in Oudebelt-Ziel. Ik stel voor dat we daar nou even heen gaan. Nou, daar staan we dan voor de boerderij van vroeger Sipma, nou Roordenhuis in Oudebelt-Ziel. We staan voor de grote deuren. Wagenaar, boel veranderd? Ja, hier is nou wat een en ander veranderd. Ik had hier alles op het team zwaaid en ik wou dat dan nog wel eens even bekijken. En dat is voor mij nou een mooie gelegenheid. Werd ik in slapen hebben en zo, in de oorlog. En de schuurdeuren die zijn nou in het midden van de boerderij. En daar vlak boven, daar sliepen we dus. Achter het rijden dak. Het rijden dak is wat dunner geworden als toen was het al even dikker. Maar dat is door de jaren gekomen. Maar zo waren de situaties. De schuurdeuren die zaten helemaal aan de zuidkant, als het ware. En zitten nou dus in het midden. En daar waar dus, werd nou de grote deuren zitten, daar zat vroeger een behoorlijk grote slagerij. En daar deed jou je werk? Daar moest ik mijn werk doen. Ja. Nou, van Noord, jij komt hier nog wel eens vaker ook, hè? Ja, ik heb hier ook nog met deze man een overeenkomst dat ik hier wel wat appeltjes afbergen maak enzovoort. Dat zodoende kom ik ook nog vaak met Roodhuis in contact. En dan zie ik ook wel weer naar boven, dat we dan in de tijd ons slaaphal hadden. En alleen de hooivakken die ben er niet meer. Alleen, nou ja, ik zie de binten aan de leggen en dan zeg ik, dit was een dubbele zaal. En ik roepen we dan tussendoor naar ons hal toe. Dat we misschien straks ook wel even bekijken kunnen. In een schuur. Alleen, ja, hier kan de situatie niet meer veromhalen. Maar wel misschien ongeveer uitleggen. Hoe wij erin kwamen en wat wij dan terecht kwamen in ons hal. Ja, nou, ik stel voor dat wij even naar binnen gaan. Wagenaar die al op de keer met. En dan zullen we eens even zien wat er nog over is van vroeger.
Nou, dan ben we binnen de schuur, een paar meter naar de deur. Vertel het maar eens. Nou, waar we nu staan, daar waren vroeger de peerdenstallen. En die waren verbonden met het koehuis. En als we dan even een paar stappen zuidelijk doen, dan staan we ongeveer onder het plak waar we slapen hebben. Je ziet die grauwe binten. Daar ligt een zolder boven en er ligt ook een zolder onder die grauwe binten. En daar kropen we tussendoor, naar ons slaapplak. En dat ging dan via een luifel, die is er ook nog, denk ik. Nou, we lopen even verder. Ik heb zien dat de luifel er nog is. Ja, de luifel is er ook nog gedeeltelijk, zo te zien. Daar was dan, die liep uit boven de koeienzolder. En dan gingen we met een trapje naar de koeienzolder. En die luifel zat vol hooi. En daar kropen we door. Dan moesten we even omhoog. Dan kwamen we boven die bovenste zolder van het slachthuis. De bovenzolder als het ware. En dan kropen we door die zolder en het plafond van de slagerij kropen we door. Dan moesten we weer eerst naar beneden om in die halte te komen, die ruime halte. En dan moesten we weer omhoog om er weer uit te komen. En dan hadden we een toegang naar een oorschuttend dak dat wij dan ons slaapsteeg hadden. En dat was een hele knoffel, maar wij wisten dat ook eens precies hoe dat liep. Dat is ook wel eens even wat verdwaald geweest, want er waren ook wel eens een die wou eens kikken. En dan verdwaalden ze, maar dan kropen ze te ver en dan konden ze niet verder. Dat was ook wel eens een benauwd ogenblik soms. Dat slaaphol, want zo noem je het ook nog steeds. Hoe zag dat er nou uit? Het zat dus onder het schuine gedeelte van het dak. Je sliep hem onder het ruit, zijn we de vlak tegenaan. En hoe zag het er nou uit? Hoe groot was het? Nou, de groot, dat waren makkelijk te beslapen met 3 man. We hadden zatruimte. We hadden ook wat stut met wat palen enzovoort. Het waren uiteindelijk een vlasplak. Ja, dat waren een oorzetting. Er waren gewoon die scheve hoek waren oorzetten, dat waren origineel. Dat waren oorzetten, want er waren plak voor ark, als het ware. Maar daar stond die oorzetting, daar stond boven die slachthuiszolder, daar stond dan ook weer graan en alle vlas vaak van de geniers hier uit de Boerdweg. Dus die zolder die waren in wezen dus altijd oordekt. Nou, daar is nou een heel mooi verhaal over te maken, dat komt straks misschien nog wel eens. Ik wou eerst nog even naar Van Noord. Ruim genoeg dus voor 3 mensen. Heel mooi afscherp, mooi hooi en vlas en wat er maar voor lag. Je moest er achterstevoren in, heb ik wel eens gehoord, klopt dat? Oh ja, niet eruit. Daar is achterstevoren. Wel vooruit erheen, maar achteruit eruit. Maar toch, er is daar al iets moois van te maken. Natuurlijk moesten we onze behoeften daar ook kwijt. Ja. En tenminste de waterbehoeften. Maar nou, die hadden we een grote paan. Ja, dat was maar 1 hoor. Dat was maar 1, maar in ieder geval, maar die moest dan op zijn tijd ook wel eens met waarom nou. Dan ging ik achteruit. Nou, dan neemt ze me met, zeiden ze dan. Ja, nou, dan ik achteruit en dan zo bij de oorbeten en dan sta ik aan achteruit, nou. Nog, en dan grieven we ook wel eens wat, maar in ieder geval, we hadden eens een keer een stroozak, hebben we vernaaid, hebben we naar stro in stappen moeten, maar dat kon niet zo naad blijven zo. En dan begon ik te stinken als ik kring. Maar in ieder geval, om zoveel tijd, we namen we dat denk ik dan met waarom. En dat was dan wel 5 minuten langer werk voor zo om eruit te komen, maar dat rijden we er ook weer aan. En dat soort dingen. Met 3 mensen daar zitten, hoe lang hebben we zitten? Nou, ongeveer wel een maand, dus 8 dacht ik. Van augustus 44 waren we er zeker wel tot de bevrijding toe, hebben we de rest elke nacht al geweest. Dus nacht niet, maar als, nee, dan wij dat ons slaap hadden, dat bleven we doen altijd, vooral het laatste half jaar. En als je nou eens weer omgaat naar die tijd, is het dan een spannend verhaal of is het een hele nare tijd geweest? Of hoe zie je er waarom? Nou, nare tijd niet zozeer. Kijk, de werkzaamheden die we hier dan hadden, die hebben ook, die verlaaiden hem wat, want hier was dan die heet Zielstra, die man werkt hier in de staal. Maar die sturen door de dik uit, eventueel met vee of met dan moesten ergens een paar koeien opgehaald worden, of dan moesten ze iemand het veld in om het vee, no? Want de man de handel ook in vee, zeg maar. En dan bleven wij thuis, dus dan deden wij het werk van de staal, zo door een dag. En zo veranderde ze, waren wij hier altijd wat bezig, wil ik zeggen. En er was altijd wel werk, no? Het vee voeren en de groepjes kon maken enzovoort. Nou, we hadden een hele hoop blauw. En we hadden een goede kost natuurlijk. Want daarom hebben we ons niet beroerd voeld te zijn of wat hebben wij een rare tijd hier met gemaakt.
de kost en alles, nou, dat hoorde nooit beter vanzelf. Melk en aaien en alles hadden we hier nog. Maar je zat er niet voor niks. Je kon oppakt worden. Die spanning, heb je die bewust voelt? Bewust, ik heb wel een bepaalde spanning gehad. Ik heb ook met een site het ook bijvoorbeeld alles proberen om mij vrijstelling te geven van een soort gele print, zo'n gele briefje waar dan was zo'n soort landbouwvrijstelling. Die had ik me ook naartoe geschikt via organisaties van de landbouw enzovoort, dat ik niet mist worden kon in de landbouw. En bijvoorbeeld de toenmalige dokter Elgersma, die had ook op een siteje aandringen ook naar een brief geschreven dat ik schurft had. Bijvoorbeeld dat was een soort schabies noemde dat dan in Duitsland. Maar dat bewijs je ook in de buurt dat er altijd een klein beetje een gevoel van, nou ja, dat kan ik tonen. En dan laat ze me misschien lopen. Maar ja, ik had tenslotte de leeftijd al dat gevaarlijk was. Maar angst nu staan, nee, dat ging niet zozeer dat we zeggen, nou, we hebben een tijd gehad, nee. Ergens hadden we met een ander wel ook wel weer plezier hier. Wagenaar, ik heb het ook al even aan Van Noord vroegen. Je dook er zelf niet voor niks onder. Uit de Duitsers kwam, dan wordt het spannend. Duitsers ben hier ook een keer heel vlakbij geweest, hè? Ja, een paar keer. Een paar keer, ja. En de eerste keer dat ze hier waren, toen hadden we echt de gedachte dat er dus ergens een beetje verklikkerij in het spel was. Want ze gingen voordat naar het plak, dat ze eigenlijk ook wezen moesten. En daarom hebben we later wel gedacht, nou, dat is toch wat gaande geweest. Maar in ieder geval, het was zo, dit ding zat vol hooi en vlas, weet ik het. Ja. En toen was hier een man, die verzorgde het vee. En die worden uit de schuur weggehaald en die moest al dat hooi verplaatsen. Want daar begonnen ze te zoeken. In dat hooi, kennelijk om iets te vinden. En dat was zo mooi, die man die brommelde wel eens wat en ze grote ongelukken aan binnen. Zoden niet erover. Hier moet orde wezen, maar het is een horde. Maar daar verstond de Duitsers zelf niks van. Maar hij brommelde. Maar hij gooide iedere keer in dat spul weer. Want er zaten loekjes in die zolder, dat we deur moesten. En die worden later ook weer vastgebonden als we erin zaten. Maar hij gooide iedere keer weer dat spul op die loekjes. Dus die Duitsers konden niks vinden. Nou, dat was een mooie graf vanzelf. Dus daar hebben we later zo omlaag nog. Zat je me toen in? Nee, dat waren overdag dus. Dat waren overdag. Maar dat kwam omdat de Duitsers hier altijd patrouilleren moesten. En zo komen ze hier ook bij Delft. Later hebben ze vanuit Maarten naar Zweer geweest. Daar was die bekende Poelman bij. Nou, die had broers op een mond. Maar die kon dus ook niks vinden. Die had hier ook in de schuur geweest? Wat jou? Die had hier ook in de schuur geweest? Ja, hij had ook in de schuur geweest. En toen was ik hier aan het werk. En toen had ik toevallig een Auschwitz gekregen. Ook heel toevallig. En dat had mijn geluk ergens geweest. Want ze hadden 2 van een koning van Feinsen zijn zitten teugen. Die had 2 boerenzuis. Die hadden ze ook gepakt. Die worden naar Liel getransporteerd. Maar die man die had connecties in Liel. Bij een zekere Herriox. Herriox zijn we dan wel, maar Herriox heet hij. Die had die gele Auschwitz aan die zoon gegeven. En die gaat naar zijn kameraad in Liel. En die zei, wat zijn we nou beleven? Dat had mijn geluk geweest, want toen kreeg die Poelman een dragonder, een beste reprimande van die Herriox in Duitsland, in Leeuwarden. Nou, en toen, dat had mijn geluk ergens geweest, want hij zag het Auschwitz, nou ja, sloes. Maar ze zagen wel mijn persoonsbewijs na. Teugen eruit aan met de verrekijker erop. En dan zijn ze iedere keer, wanneer zijn ze geboren? Je had een Ausweis, daar stond op 1926 geboren, maar het was 1924, vervals dus. Daar gingen ze dus... Nee, dat was niet. Mijn persoonsbewijs was vervalst. En dat Ausweis was op datum zet wat op persoonsbewijs stond. Maar mijn persoonsbewijs was vervalst en dat had Marta Kalk van Tjeerd Kalk, de caféhouder, die had dat voor mij klaargemaakt, want die was koerierster. Wisten we toen niet. Maar dat bleek later, die was koerierster, want wat ik geboren ben, daar hadden ze dus ook wel eens zien. Dus dat hoor je dan later weer. Maar dat had me de leuk geweest. En ik zag er jong uit. Maar toen was er ook nog een Duitser die zei, ik moest eigenlijk maar even een verklaring, want dat was voor de landbouw nog, dat ik onmisbaar was voor de voedselvoorziening en dat had dan weer verband met de noodslatings. Dus, ik naar heer Wiggersma en prachtig had hij daar een hele grote met mooie krulletters, had hij daar een verklaring bij geschreven. En die heb ik eens zien laten en heb ik nooit weer zien. Het Auschwitz heb ik nog al.
Ik kijk ook even naar Van Noord vroegen. Had je nou, dus waarom zie je op die tijd? Hoe zie je er dan tegenaan? Een spannend jongensboek of toch een hele echte spannende tijd of een leuke tijd? Van beiden. Van beiden. Je moet nooit vergeten, wanneer je was niet jong, kun je, nou ja, zo was ik dan, ik was niet gauw en oud, maar er zat spanning, als je achter zat, zijn we ook al eens achter zitten. Ja? Er was spanning als je onderwees waren, want ik moest ook nog wel eens onderwees. Maar dat is een week of 10 geweest dat ik niet onderwees, dat ik me niet vertrouwde. Toen kreeg ik dat ouderswees weer, dus toen vertrouwde ik me. Maar er waren ook een prachtige tijd aan. Je had ja, er waren eigenlijk 2 partijen in Nederland. Nou, die saamhorigheid, die waren onvoorstelbaar. Iedereen was het met iedereen eens, behalve met de Duitsers. Ja? Dat waren de mooie kanten van. Het mooie waren ook, er worden van alles uitgevonden. Men was zeer inventief om wat te doen. We maakten zelfs zeep, we maakten keersen en zo ging dat maar door. Van die mooie dingen. Ik moest dus een barkje slachten bijvoorbeeld bij een arbeidersmansje. En dat moest ik enkel uitgeven, dus ik moest die bark stiekem doormaken, want dat waren huisje aan huisje nou. En toen zei die vrouw, die zei tegen dat kleine meisje, die kwam op het hoekje, die worden wakker, kwam op het hoekje. Toen zei ze, nou moest toch nooit bij buurvrouw vertellen dat wij een barkje slachten, hoor. Denk erom. Dat meisje, die komt bij buurvrouw, de andere dag, zoals 2 dagen later, en die zei van, buurvrouw, ik mag niet vertellen dat we een barkje slachten. Nou, dat waren die mooie dingen. Ook de grappen en de grauwen over Duitsers en moppen en versies zingen enzovoort. Ik ken die versies allemaal wel. En hij bijvoorbeeld Ibisjeg. Ja. Wat betekent dat? Nou, er waren zo'n goochem, die had er wat op uitgevonden. Die zei van, ik ben in Somaliland, dat was Ibis dus, zijt Hitler aan Göring. Göring antwoordt Hitler, sterf staande in Brits-Indië. Ja? En er waren moppies van jonge poesjes die geboren worden en die hadden de naam van Hitler en Göring en Goebbels gekregen. En die wou heel bezitten. Dat wou je zien, dat moest in de krant, no? Dat was promotie voor die man, no? Dat zo'n klein jongetje die aan. Dan komt hij daar en dan vraagt hij naar, is dat nou Hitler? Nee, zei hij. Nou, die dan? Nee. Nou, dan die andere. Nee, ook niet. Nou, hoe kent het nou? Nou, hij zei, die heet Churchill. Die heet Roosevelt en die heet Truman. Oh, hoe kent dat? Nou, hij zei, ze hebben nou de ogen open doen. Dat waren alle van die mopjes, dat waren de mooie van de tijd.
Dit is aflevering 13 van Net Vierte. We praten hier voor de tweede keer in deze reeks over het onderdoeken. Gerry Dirks de Jong van zijn tannen die wekeren ek om voor de Duitsers te werken. De Jong weet hem uit zijn onderdoekenstijd een markant verhaal te herinneren. Gerry Dirks. Mijn verhaal begint met het bombardement van Rotterdam. Doordat Rotterdam helemaal aan gruzelementen lag, toen kwam een neef van mij naar zijn tannen toe. Hij kwam hier bij ons op school en hij had verder praktisch die hele oorlog bij ons geweest. Maar doordat we van school af waren, toen kwam de tijd dat we te werk gesteld worden moesten in Duitsland. Nou, dat wouden we niet en dus moesten we onderduiken. Ik kwam eerst bij ons oma Harm, dat is een oomke van Mems kant, in Stiens. Maar die zijn vrouw, tante Marie, die kon eigenlijk die druk die daardoor op het gezin laat worden, eigenlijk niet aan. Toen ben ik verkast van Stiens naar Leeuwarden. En in Leeuwarden kwamen Gerrit en ik bij zijn huide mem, dat wij dan weer ometaaien, en dat is dan van huidskant. Die trouwd wij met Zijpke Hoekstra. Kwamen we terecht in Sint-Jabekstraat. Dat is dus in het centrum van Leeuwarden. Hij had daar een antiquariaat in tweedehands boeken. En bij hem zelfs in de petiek kwam ook een winkel uit van een parfumeur. Ik meen dat de man Drijfhout heette. Dat was een klein mansje. En die had onder andere achter zijn huis in de tuin een geheime jeneverstokerij. Gerrit en ik waren dus bij ome Tije en bij tante Sijpke onderdoken. En je moet je dat voorstellen dat dat een heel groot huis was. Met 3 verdiepings. En dan hadden we tussen de bovenste en de tweede verdieping, die zolder, daar hadden we een luik in gemaakt. En dan had je ongeveer de ruimte van 50, 60 centimeter. Daar kreeg je dan een balklaag. En tussen die balken hadden we matrassen luid. En als er razzia waren, dan gingen Gerrit en ik op die matrassen liggen. Dat duurde soms een heel goed. Want in Leeuwarden was het zo dat je er wel bekend mee waren wanneer de razzia is begonnen. Want dan leerden ze de sirene loeien. En dan wisten de onderduikers wel hoe ver dat het was. Het is dus wel eens zo geweest dat Gerrit en ik daar een hele dag op die balkjes of tussen die balkjes light hebben onder die vloer. Kijk, ons oma die trok dan het bed boven het luik en dan waren we er weer af. Zo ging het met de gewone razzia's. Op een goede dag kregen we de tip dat er avonds in ons petiek een speciale razzia wezen zou. En dat zou dan gaan om die geheime jeneverstokerij van Drijfhout. Dat worden ons heel laat aangegeven. Toen was het al omtrent 8 uur dat de mensen bij ons kwamen om die tip door te geven. Het waren voor Gerrit, voor mijn neef, was het een hele minute tijd, want die had correct dysenterie gehad. Wij krekt weer eventjes een beetje van bed aan, maar nou zo slap als een dweil. Maar wij durfden eigenlijk niet in dat pand te blijven. En daarom zijn we ten ander, we moeten eigenlijk zien dat we bij ons oma Watsen komen kennen in de Vrijnikerstraat. Nou is de Sint-Jabekstraat en naar de Vrijnikerstraat is het zelf een heel eind. En dan vooral als het in spertijd is. Want wij konden nooit eerder als na 8 voort, omdat we die tip zo laat kregen. En wij hebben ons goed aangekleed en wij binnen die avond al wat dan na 8 afzet. Hier een tuigende huizen zo veel mogelijk aan, het skaan een klein beetje opzoeken. En Gerrit die steunde half op mij, ik had hem half op de rug. En zo scharrelden wij over de Vrouwenpoortbrug. En toen wou ik over die Vrouwenpoortbrug direct links houden. Want als je dan links aanhouden en daarna rechts, dan kun je wat een beetje binnendeur
bij de Vrijnikenstraat komen. Nou, wie binnen daar en ineens skierde daar een nusje man achter de Hagenweg, een revolver in de aanslag en zeggen, hé jongens, wat is dat hier? Nou, we schrokken ons vanzelf hier dood en we dachten dat Duitsers waren, maar dat bleek dus niet het geval te wezen, het waren verzetsmensen. En nou, wij vertelden haar dat we naar de Vrijnikenstraat wonen en toen zeiden ze, nou, als je hem dan maar aan de weerlicht zien, nou hem hier wegkomen. Want wij kunnen hem hier niet gebruiken. Nou, daar hoeven we niet 2 keer door ons te zeggen, want wij willen wel zo graag, zo gauw mogelijk zien naar wie weg worden. We kwamen in de Vrijnikenstraat en we belden man, maar tante Polly die deed zichzelf niet, direct niet open. Want om Watsen, die moest eerst ook weer in zijn schoolplek zien te komen. En dat had hij gemaakt boven een kast. Maar al na gereden, we hadden misschien 15 minuten staan te wachten. Toen deed ze de deur open en toen ben we daar komen. Nou bleek achteraf, en ik denk dat dat bijzondere van mijn verhaal is, dat correct de avond waar dat ze de overval deden hebben op het tehuis van bewaring in Leeuwarden, dat die film ook van maakt is, zoals je hem weet, de overval. En ja, dat wisten wij doen niet, maar later ben we dat gewaar worden. Bijdragen we dat van Gerrit Dirks de Jong, een verhaal uit zijn onderdoekenstiet in Ljout. Het is goed 10 minuten van zon. Dit is aflevering 3 van Net Vierde. We praten dus over onderdoeken. En in de studio nog hield dit Rijn Papegaai. Hij komt uit Zeeland, uit Middelburg, is onderdoekt in mijn naam, had er verschillende adressen hoorn. En daar ik het nodige van mij maak, hebben we daar in het begin van deze uitsturing al die een over Jerken. Meneer Papegaai, we hebben al geconstateerd dat naarmate de tijd vorderde, de situatie, zeker voor onderduikers, kritieker werd, moeilijker werd, gevaarlijker werd ook. U hebt al verteld dat u onder de grond, in de kerk, ondergedoken bent geweest. U hebt zelfs een keer in vrouwenkleding daar naartoe moeten lopen, hè? Ja, dat is dus geweest na de Dolle Dinsdag. Want ik sliep dus bij waar nou Smeding is, waar hier de Baarda zijn slagerij had vroeger. Daar sliep ik dus en overdag was ik dus op het kerkhof. En dan, als ik dan 's morgens naar Sies toe ging, dan had ik een jurk van dingen aan. Een paar keer, om natuurlijk niet in de gaten te lopen. Nee. Want ja, het werd 's morgens al wat gauwer licht dan 's winters. Dus ik moest toen wel weer even oppassen. Ja. Want ja, dat is dus na die Dolle Dinsdag is het dus zo geweest dat dus die NSB'ers en meer van dat gespuis hier naartoe is gekomen. En er was onder andere, er waren er 2 bij die uit Zeeland kwamen. En dat was onder andere, en daar hebben jullie het al eerder over gehad, de Martien Beversluis. En een jongen van school waar ik dus bij op school geweest ben. En die zijn hier op het gemeentehuis geweest. En toen is meneer Brouwer bij me gekomen. Hij zegt, denk erom, die 2 zijn hier nou, dat je uit de buurt blijft. Want als ze je zien, dan weet je het wel. Ja. Dus daar moest ik voor oppassen. Ja, voor de duidelijkheid, u kende Martien Beversluis en hij kende u? Nee, hij kende me niet. Maar kijk, het was op het gemeentehuis wel bekend, bij die gasten, wie de onderduikers waren hier. Hè? Want er is een keer geweest, dat heb ik dat later dus vernomen, dat op Germ de Boer, die burgemeester was, die heeft op een gegeven moment een plakkaat aan het bord bij het gemeentehuis geplakt. En daar stonden alle onderduikers op en die moesten zich komen melden. Stond en u ook op? Daar heb ik ook op gestaan. Ja. Dus het was bekend? Het was bekend hoeveel onderduikers er hier rondliepen. U hebt daar toen geen weet van gehad dat u Daar stond wist ik aangeplakt? toen niks van. Nee, wist ik toen niks van. Heb ik dus pas later gehoord. Hè? Ja. Toen de oorlog over was. Dus. Ja. Het is wel toevallig trouwens, hè, dat er mensen uit Zeeland dan als NSB'er, die hier een functie krijgen als NSB'er, hier komen waar u ook zit. Ja. We hebben het zo net gehad over een Duitse soldaat, heb ik gezegd. Ja, het was een Duitse piloot, daarom begreep u mij niet. Ja. Maar u bent daar een keer een hele rare confrontatie geweest, hè? Ja, dat is dus geweest in december 1943. Toen werd er een Duitse piloot is er neergeschoten, het vliegtuig.
En die vent is daar ergens op een wazenborden is die terechtgekomen. En zijn vliegtuig was hij uitgesprongen, want hij was dus naar de Amerikanen die waren dus naar het Roergebied geweest en die had hij achterna gezeten, maar hij was neergeschoten, tenminste aangeschoten en hij kon het vliegtuig niet meer houden. En hij is er dus uitgesprongen en hij is op de wazenborden terechtgekomen. En nou ja, toen is een heel spel is erheen gesjeest om te kijken wat het was. U ook? En toen bleek het dus een mof te wezen, dus wegwezen zo gauw mogelijk natuurlijk. Want die Duitsers in Leeuwarden werden meteen gewaarschuwd natuurlijk dat er dus een piloot neergekomen was. Ja. Huh? U hebt daar toch ik denk tenminste dat het zo is, een stuk uit je leven wat je nooit vergeet, meegemaakt. Nee, echt niet. Als u daar nou op terugkijkt, hebt u daar nou nog last van? Voor uzelf? Nee hoor, daar ben ik al helemaal overheen. Ik ben blij dat we er altijd goed afgekomen zijn. Want het moeilijkste vond ik altijd, want zoals u misschien weet is Zeeland in november, toen de dijken kapot gebombardeerd zijn in november, is Zeeland, Middelburg is dus 6 november 1944 bevrijd. En toen had ik dus met thuis helemaal geen contact meer. Dat is dus pas hersteld eigenlijk, nou zeg maar eind mei 1945. Ja. Toen kon ik dus weer weer eens een brief versturen en kreeg ik dus wel eens een brief. Maar dat lijkt me een verschrikkelijke situatie. Hè? Dat u wist dus dat daar de dijken waren doorgebroken. Ja. U weet dat uw familie daar woont. U zit hier, u hebt geen contact. Ja. Dat moet toch een hele... Ik wist helemaal dus niks hoe Middelburg er afgekomen was en zo. Nee. Is dat niet een vreselijke toestand? Ja, dat is dus wel even spannend geweest. Ja. Maar ja, toen later hoorden we dus wel op de radio dat Middelburg van de Engelse zender, dat Middelburg dus behoorlijk afgekomen was. Alleen door de watersnood, tenminste aan het water daar zo, was de stad, wat normaal 20.000 inwoners had, was meer dan verdubbeld. Ja. Dat wel. U vertelt 1 keer in de 2 jaar aan kinderen uit Benaldum uw verhaal. Ja. Waarom doet u dat? Nou, omdat tegenwoordig bij de jeugd leeft het oorlogsgebeuren erg. En ik heb zelf een heleboel documentatie over de oorlog. Zelfs de kranten van de meidagen 40 nog. Ik heb bonkaarten, ik heb persoonsbewijzen en dergelijke dingen. Nou, en dat hang ik dan op een prikbord daar zo. En ik heb een heleboel boeken en folders en al dat spul. En dat laat ik ze dan zien. En dan vertel ik eerst mijn verhaaltje, dat duurt ongeveer een 20 minuten. Nou ja, en dan komen ze met vragen los. Hè? Ja, maar u wilt dus dat uw verhaal bekend wordt bij de jongere generatie? Ja. En niet uw verhaal, maar een verhaal. Hè? Echt de jeugd. En je kan ook echt merken dat ze dus er wel zeer in geïnteresseerd zijn. Ja. Hè? En ik zeg meestal, ik hoop nooit dat jullie dit meemaken. Hè? Ik zeg, want als je dus zoals wij dus hebben moeten doen, 17 mei is Middelburg gebombardeerd. En 's middags, wij zaten dus in de kelder, toen de bommen vielen, achter ons en voor ons. En toen wij dus gevlucht zijn onder de bommenregen. Zoiets vergeet je nooit. Nee. Maar als ik het nu nog wel eens zie op televisie, dan denk ik wel eens, jongens, het is wat. Ja. Het is wat. Als je nou zo eens bekijkt, u hebt heel wat meegemaakt in de oorlog, u hebt het verteld vanavond. Kunt u dan zeggen, ik vergeef dat die Duitsers wel? Ja, ik heb al vergeven. Ja, ik heb ze het wel vergeven. Het wel, ja. Maar vergeten doe je het nooit. Nee. Vergeven heb ik ze het wel. Want ja, kijk, er zijn natuurlijk nu ook nog altijd van die gasten, en dat merk je nu met het racisme wat er leeft, dat er een generatie is die het niet vergeten is en die nog steeds terug willen naar die tijd. Ja. Goed, het is 12 hele minuten voor zo'n. Wij sjoggen op het onderwerp dat we het jongen hebben nog 1 keer waarom in dichtvorm. Die grijze maan van de 18e september, gaat die wel eer weer uit uw steens wij? Vaarwel, mijn liefsten, hoe lang moet wij skieden? Vaarwel, goed huis, ontjens tablieder dai. De zinnen wo die maas toch grijze dampen brekken, maar kon het net redden en uw hoop verzonk. Het worden nog een goed jellier, jet strielend de vrijheidszinnen oor uw bliede Friesland blonk. Die nere jest, die akelig bange winter,
Het wetter kwam me zo naar lippen ta. Ik denk aan die meesken, die het haar zelfs net achtsjent, de onderdoeken strouw verzwargen ha. De ban, die toen lui ben, bleef wat lippen. Geen rang, geen staan, maar meesken mijlkoor. Wij zullen die tijd nee vergeten kennen en bleef us hele leven dankbaar voor. Dit is aflevering Tretje van Net Vergeten. Uw stank gaat uit naar Agenwagenaar, Kees van Noord, Gerrit Dirks de Jong en Rijn Papagaai. Na een week ben we er weer. We praten dan over de verzetsheld Lolle Rondaan uit Bitgem. Na een week toont hij dus om 6 uur bij Radio 1 horen. Net Vergeten. Wilt u na deze uitzending met iemand praten, maar kunt u of wilt u dat niet met iemand uit uw eigen omgeving, dan kunt u bellen met de SOS Telefonische Hulpdienst. U hoeft uw naam niet te noemen. Aan de telefoon zit een vrijwilliger die naar u wil luisteren. Het telefoonnummer is 058 13 20 00 en is dag en nacht bereikbaar. Wilt u per se met een vrouw praten, dan kunt u bellen naar de vrouwentelefoon. Dit nummer is 058 13 33 00.